College Financieel Toezicht heeft een brief geschreven aan de Rijksministerraad over het verzoek van Curaçao, Aruba en Sint Maarten voor financiële hulp. De 3 landen hebben de Nederlandse overheid gevraagd om te helpen bij het opvangen van de gevolgen van de coronacrisis. Hierover heeft het college een positief advies gegeven. De precieze uitvoering van hulp zal worden besproken in de Rijksministerraad, maar volgens het college zou al voor 15 april een eerste deel van de financiële hulp de eilanden moeten bereiken. Volgens het College Financieel Toezicht zullen de gevolgen van de coronacrisis de komende jaren voelbaar blijven op de eilanden. Daarbij benadrukt het dat alle 3 de landen al voor de coronacrisis problemen hadden met hun begroting en hun financieel beleid. Op Curaçao is er nog 1 persoon positief getest. Dat heeft epidemioloog Izzy Gerstenbloed vandaag gezegd. Bij 2 mensen is de uitslag nog onduidelijk. De mensen zitten allemaal wel in quarantaine. Gerstenbloed hoopt snel meer duidelijkheid over die gevallen te hebben. De dokter gaf verder aan dat mensen die koorts hebben, hoesten of last hebben van hun ademhaling niet naar hun huisarts moeten gaan. Ze moeten bellen. Hierover heeft Gerstenbloed gisteren vergaderd met de Curaçaose huisartsenvereniging. Hij riep op tot geduld. Als de dokter niet opneemt, gewoon blijven bellen, zo adviseerde Gerstenbloed, maar blijf weg van het spreekuur. Hoofd van het inspectieteam van het ministerie van Economische Zaken Ronnie Cornelis heeft vandaag gezegd dat er streng zal worden gecontroleerd op de nieuwe sluitingstijden van winkels en de wijze waarop restaurants en Truckiepanks 's avonds eten serveren. De maatregelen zijn gisteren ingegaan. Volgens Cornelis geldt er een zero-tolerance beleid. Alle zaken die zich niet aan de regels houden, moeten voor enkele dagen dicht blijven. Ik verzoek iedereen die zich op het grondgebied van Curaçao bevindt, zich te houden aan de regel van 2 meter afstand, omdat de politie op kan treden en jou kan verzoeken om die afstand te houden. Zo je die afstand niet houdt, dan is politie in onze democratische rechtsstaat de sterke arm die over kan gaan, bijvoorbeeld tot arrestatie, want jij negeert een wettelijk gegeven bevel. Minister van Gezondheid, Natuur en Milieu, Suzy Camelia Reumer, heeft vandaag iedereen gevraagd zich te houden aan de verplichte afstand van 2 meter op straat. Als mensen zich er niet aan houden, kan de politie optreden. Uiteindelijk kan dat tot een arrestatie leiden. Denk dus niet alleen aan jezelf en je eigen genot, maar bescherm de mensen die kwetsbaar zijn, aldus Camelia Reumer. Want wie dat niet doet en daarmee mensenlevens in gevaar brengt, gedraagt zich volgens haar als een crimineel.